En we zingen en we springen en we zijn zo blij, want er zijn geen stoute kinderen bij. Jij bent mooi. Oh, prachtig. Hallo Alda. Sinterklaasje, kom maar binnen met je knecht, want we zitten allemaal even recht. Misschien... Ah, juffrouw, alles goed juffrouw? Ja! Mooi zo. Hallo moeders. Kom eens Sinterklaas. Oh, dit is mooi. Hallo juffrouw. Nog even opschieten. 1, 2, 4, 5. Ja. Hallo. Ja, hou maar. Hallo allemaal. Hallo. Nee. Zwarte Piet, hoeveel hier komen jou hier al? Ja, ik ben al, mag ik even nadenken, maar 40 jaar. Ik ga nou correct wat van de baan krijgen. 40 jaar ben ik hier, dit is mijn 40ste keer hier dat ik hier op een zwaar bezig ben. Als Zwarte Piet zijnde. Ja. En klopt het dat dit toch echt wel een heel bijzonder hier is? Ja. Ik ben al maar volgend jaar dan blijf ik in Spanje en dan ga ik daar alle cadeautjes inpakken voor de bandjes. En dan voor Zwarte Piet, de oren Zwarte Piet, en dan gaan we naar Nederland en nemen alle cadeautjes mee. Dus je ook hier al eens een beetje met pensioen? Ja, net helemaal mijn pensioen, hè, maar ongeveer wel mijn pensioen. Ik hoef nou net meer de jongens te werken en ik mij op in Sinterklaas hoef ik alleen in Spanje. Dus net maar door die woeste zee heen en zo het heen met al die rare golven en prachtig, ja. Wie is dat? Dat is Zwarte Dat is Zwarte Piet. En dat is Sinterklaas. keurig. Moet je kijken, Piet. Oh, dat is prachtig, Sinterklaas. En dit is een mooie baard voor Sinterklaas, mooie muts van Zwarte Piet. Oh, keurig. Prachtig. En wat voor Piet wie het altijd? Een hele drukke Piet. Een hele drukke Piet. Ik moest hem soms remmen. Want anders dan, de kinderen die werden helemaal lyrisch. Dus ik moest hem soms een beetje afremmen. Wij zijn Pieten, wij zijn Sneeuwpieten. Wij zijn Pieten, wij zijn Sneeuwpieten. Dans mee de Pieten van... Pieten van... Nu, dan ziet Sinterklaas nog niks. Maar als je hier dus al 40 hier komen, dan heb je ook wel een paar generaties mooi maken, denk ik. Ja, als ik dat goed... Ja, ik denk dat ik haast wel 3 generaties meemaken heb. Dus ik heb Beppe nog eerst jongen als liedje Famke. En de dochter daarvan. En nou de Beppe zei van, et cetera. Die zit misschien hier nou weer in de klas. Later, toen heb je het nog een keer gedaan en toen leek het handschrift precies erop. Echt waar? Ja! Als je hier al 40 hier komt, dan mag je dit wel een heel leuk platje vinden, Dat is heel denk ik. makkelijk. We hebben hier alle vrijheid. Bij mij is eigen spel spelen. En er is net één belemmering. En hoe gaar zo mooi dat squallen. En meesters het vinden en juffrouw vinden. En ja, we kennen dat gewoon. Lekker is ding in. Prachtig. Zitten ze hier ooit televisie te zien? Maar dat keer dan net. Kom nou naar Sinterklaas. Kom. Rammel aan de kant. Geniet je jou direct wat van hier, je laatste keer? Ja, ik denk dat dat wel voor mij wel duidelijk is. Dat ik blijf altijd genieten. Ik vind het prachtig mooi met die band om te gaan. En hoe ze daar reageren. Spontaan. Prachtig. Echt heerlijk. Juffrouw moet die keer gooien. Ga je er mee? Ga je? Dag Sinterklaas. Dag. Kom maar. Hoe ga je naar de Piet? Kom maar. Kom maar, gaan we achter de Zwarte Piet aan.